Een veel meer barach eentje met een speer in een is. 40. Maar jij hou. Yes, well, J. Harrison is je mee. Ga kreter en fanen schauen. Ha, shin 4. Ik ga barach gaan naar J. kreter en vanish. Als kach een beetje gunstig met een uren met flannetje, mijn jellig, agus met een fanis. Agus a kreter en fanen schauen. Ha, visakin met een shin teneth. Agus, kies je kutjach jalven je met een eeuwntag nach gave gritje. Agus na die griech moe de kreter en fanen. Ha, visakin wil gewil kreter en vanish aan teneth. Knock knock. Ko haun. Program uur. J, program uur? Dus weer Teneth. Ga bouwmarsje een juintig zien isje met een. Tilly, ga me eerder weer. Yes, wel, maar in de hoek zit teneth. Anders gaan we kritje nach de hoek. Ha program uur het was nog eens zien. Die helpen en nog. Dus weer! Teneth, ik de hoogkut. Er staat een programma dat in een spedan erhouden. Hij ziet het al je maar koakin is erin en kosher gelig is sharien. Kast je zo? Is een tasje Is teneth? het zo? Kerst. Ja, kan jij met van je huis? Braven. Oh, kerst. Zo. Jashin. Jack Hilgi. Kast ook jelly. Ga je kosher gelig has het Sje. Ga Hoe zou je je? verraken ze? Ja, kosher gelig. Je ietsje de hasjen zak. Ja, kosher Ja, gelig. is een verraken. Filmpje vallen. Cheery. Nee, kosher gelig has het.